Het is natuurlijk wel leuk om de molen te kunnen zien waar je stroom vandaan komt. Ik ben Jan Overdevest, CEO van de Walenhavengroep. We zijn hier op onze terminal in de Rotterdamse haven, in de Walenhaven, waar wij schepen los zijn laden met containers. We zijn een middelgrote speler. Ik denk dat er ongeveer 1 miljoen containers door onze handen gaan jaarlijks. En wij willen in de toekomst in feite CO2 neutraal zijn vanaf 2030. Dat is de leidraad voor alle beslissingen die wij op dat gebied nemen. Nou, een belangrijke stap die wij gezet hebben is het afnemen van groene stroom. Dat gaf direct een groot voordeel. Wij begonnen met het elektrificeren van de apparatuur, kranen met name. Een deel van onze kranen draait nog op diesel. En we zijn nu bezig om die kranen over te zetten op elektriciteit. Daarnaast willen we ook onze heftrucks ook elektrisch laten rijden door middel van batterijen. De eerste stappen die je gaat zetten levert geen geld op, maar het geeft wel een visie voor de toekomst. Ook als een belangrijk punt voor nieuwe werknemers. Jongeren van tegenwoordig die vinden dat belangrijk. En die willen ook in een gezonde wereld blijven leven. Zo zien wij het ook met duurzaam beleid. Het is de toekomst en wij zetten daarop in. Wij vinden als bedrijf natuurlijk dat we onze ambities moeten hebben in de haven. De haven zelf heeft grote ambities. En dan is het ook heel belangrijk dat je dan een energiepartner hebt die daarin meedenkt. Eneco is toch wel zo'n partij die stap heeft genomen en ook voorop wil lopen. Ik vind Hollandse Wind een mooi project. Het is groene stroom. En het leuke is ook, je ziet de molen staan waar het vandaan komt. En wanneer de Maasvlakte rijdt, zeg je, hey, daar komt mijn stroom vandaan. Klimaatambities waarmaken? We doen het nu. Eneco.